Als eerbetoon aan een bijzondere nalatenschap van de Grijnzer dokter Pieter Edzo Rauweda is Joet in Oudkerk een inscriptie ontbleerd op zijn grafsteen. Rauweda had in zijn testament een studiefonds opname. Jongeren ont zo'n 20 jaar, die het zelfs net genoeg hield voor een studie, maar een beroep dwaan op dit fonds. Betingst de student met Fries praten kennen en het liefst in Tietjerkstra-deel wenjen. In het archief van de gemeente Tietjerkstra-deel bewaar je zich wat van Pieter Edzo Rauweda, die in 2009 verstoor. Hij werkte en leefde in Grijns, maar hij luidt begroeven op het kerkhof van Oudkerk bij zijn voorouderen die ter kwamen. Uiteindelijk bestie het legaat vooral uit het huis maar inhoud. Oh ja. En daar hebben we een opskeeractie die wat er al in het huis weer. Wie ik nog instrumentarium. We hebben nog vragen aan het UMCG, waar hij vlakbij wennen. Die dus ik wat met het oude instrumentarium kon. Maar dat bleek net het geval. Maar het legaat gaat de gemeente naar de 2 squalen van voortzet onderwijs in Tietjerkstra-deel om een stichting op te richten. Die wie een blied verrast. En waar zijn van ja, dat gaat natuurlijk net alleen voor uw eigen band, van deze school. Maar eigenlijk maar wat ik zie van wat meer richting HBO, universitair van band. Die eigenlijk daarvoor de centratie thuis net had. Dat die een beroep doen kunnen op uw stichting eigenlijk. Ja. Intussen haal 5 jongeren de gebruik van maken. Er is dus verlet van. En we willen ook wat meer bekendheid geven aan dat dit fonds bestaat. Omdat het natuurlijk ook in deze tijd juist voor ouders en kinderen juist een extra stimulans kan zijn om toch een studie op te pakken. Ja. En wij hopen dat we daar ook toch een aardige financiële bijdrage aan kunnen geven. Er ben ik nog wat tassen van, maar de ien is leeg en de oren zit op slot. Na alle gedachten zit er direct 0 in van de dokter die het bekend is als de methadonarts. Dat hier ermee te krijgen dat in die tijd wie het verstrekken van methadon alleen nog voorbehouden aan klinieken. En artsen die daar dus bij werkzaam zijn. Ja. En net onzelfstandig gevestigde artsen. Hij vond in essentie gaat het bij artsen erom dat je het maximale doen moet voor het heil van de patiënt. Rauweda had daarom gouders van de ruchterstien, maar hij won ook wel zaken. Al met al een markante man die een inscriptie op zijn grave tjennet vindt de stichting. Ze ziet je nog jongeren voor een tallage uit het Rauweda Westra fonds van maximaal €1500 in het jaar. Die moeten haar voor in je mooie melden.